Hoi, ik ben Joost de Jong en vandaag heb ik met mijn band Oliver Oten al een presentatie van ons debuut, Juniper Resin. En Open Rotterdam is daarbij. Leuk hè? Nee, ik had niet verwacht dat het zo vol zou zijn. Maar er zijn echt vrienden langskomen die ik jaren niet heb gezien ook. En dat is wel heel, heel mooi. Ja. Dat, en er zijn collega's, familie, vrienden. Het is echt... Maar eigenlijk is dat wel spannender dan om voor vreemden te spelen. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, hoe kleiner en hoe intiemer, hoe spannender het is eigenlijk. Ik zei, Joost, je bent wel graag beginnen. Nou, dan gaan we ervoor, toch? Ja, we zijn denk ik wel een Rotterdamse band. We oefenen ook hier. Sterker nog, we oefenen in dit gebouw. Ja. Dus dit is echt, dit is ons thuishaven. Okay. Ja. Ja. Nee, ik heb alles geschreven, alle muziek geschreven, alle teksten geschreven, alles ingespeeld, alles gezongen. Los van één nummer waar Floyd drums en bas op heeft gespeeld. Maar verder alles zelf gedaan en door de jaren heen gedaan. Wel met feedback en hulp van vrienden natuurlijk. Ja. Maar, ja, dit is mijn hart en ziel. Je noemt jezelf de Rotterdamse David Bowie. Is dat niet een beetje megalomane? Luister. Als ik dat stiekem in de wandelgangen zeg, dan is dat gewoon omdat iemand heel lang heeft gevraagd. Hoe omschrijf je jezelf dan? En uiteindelijk wil ik dan maar een kort antwoord geven. Nou ja, weet je, ik zou het wel willen zijn. Laat ik het zo zeggen. Okay. Het zou geweldig zijn, maar niemand komt natuurlijk in de buurt en dat gaat ook niet meer gebeuren. Ja. Gewoon heel erg aan. En de muziek en de verschillende soorten muziek, zeg maar. Heel dynamisch. Ja, en heel klein, soms heel groot. Dus, en gevoelig. Dus ik vind het echt mooi. Ja, hij is muzikaal opgegroeid sowieso. Dus hij heeft veel van muziek gehoord en hij was denk ik 6 toen hij met pianospelen begon. Dus toen dacht ik, nou, dan moet hij ook maar op les. Dus dat is ook gebeurd. En dat heeft hij uitgebouwd. Ja. Ben je nou ook een beetje trots, zeg maar, als je dat zo ziet? Nou, een beetje trots. Gewoon enorm trots natuurlijk. Ja. Just don't know why I'm bad. Heel erg bedankt. Ja, heel gezellig. Heel leuk. Heel veel warmte. Letterlijk en figuurlijk. Ja. Het was warm, hè? Ja, maar het was wel heel, heel fijn en verrassend dat iedereen het zo goed vond. Ja. Nou is het een beetje vals spelen als je allemaal mensen uitnodigt die je aardig vinden. Ja. Maar volgens mij vonden ze het wel echt goed. Ja. Maar anders luister ik ze wel af als ze privégesprekken voeren. Ja. Knip dat er maar uit.